meest bijzondere en leerzame voor mij aan deze expeditie van klantwaarde creëren is de feedback krijgen van medestudenten die in een totaal andere branche werkzaam zijn. De feedback die je krijgt geeft compleet nieuwe inzichten waar je eigenlijk wat aan hebt in je dagelijkse werkzaamheden. Als ik de expeditie klantwaarde in één woord zou moeten omschrijven, dan is dat vindingrijkheid. Het is voor mij verder kijken dan je neus lang is. Zoeken naar een oplossing. Niet genoeg nemen met de eerste oplossing die in je opkomt. En het samenvoegen van alle dingen die je vindt in je onderzoek. En uiteindelijk tot de beste oplossing komen. Met meest plezier aan het vak klantwaarde creëren en uitwerken, denk eigenlijk terug aan de les prototype. Waarin eigenlijk alles mogelijk was. We konden met klei aan de gang, we konden met Lego aan de gang. En op dat moment ga je echt een prototype, iets ontwikkelen waarmee je je probleem op wil gaan lossen. Dus dat vond ik heel interessant. Ja. De grootste uitdaging tijdens expeditie klantwaarde was het probleem definiëren. Dus niet zozeer vanuit je werkgever het probleem, maar vanuit de consument het probleem vinden. Als neventaak hebben wij productmanagement, waarin wij veel communicatie hebben met onze afdeling productontwikkeling. Vanuit daar ga ik deze ervaring meenemen om veel meer vanuit de consument te kijken of een product ook wel aansluit bij de behoeften van de consument. Ja, ik zou deze expeditie zeker aanbevelen. Los van dat het een heel leuk onderdeel is, een actief, interactief onderdeel, denk ik zelfs dat het misschien nog wel uitgebreid moet worden. In de huidige maatschappij zie je dat klantwaarde steeds belangrijker wordt. De klant krijgt een steeds grotere rol. Dus ik denk dat dit eigenlijk een terugkerend iets moet zijn waarmee je dagelijks bezig bent met klantwaarde creëren.